Hier in het dorp de Westerijn, daar werd een man met een heel soort mensen, duizenden, nee misschien wel 10.000 van zeggen van, ja, daar horen wij van. Het is Lietse Teke van der Meer. Jong en na een week praten we met Teke van der Meer over humor, over zijn werk, over alles wat de mensen zal leiden doet. En zelfs we zo'n geen knip voor de neus wezen, of we net even een paar stukjes draaien. Teke van der Meer. Wat zijn de mensen hier druk, jongens? Wat zijn de mensen hier druk? Nou. Nou, ik schrik ervan, jongens. Ik schrik ervan, wat ben je hem druk? Ga maar een prijs winnen of zo. Ben je wel goed? Je zei, je weer bingo, is dat goed? Ben je bij de bingo? Nou, die ene zei nee en de andere zei ja, dan wordt een twijfelgeval, hè? Nee, je zei, je weer bingo en de hoofdprijs weer een fiets. En je gaat mijn fiets van de morgen stellen. Ik denk, als ik nog in win, ga ik weer een fiets. Is je geen bingo? Wat doe je hem je dan? Dat zet je me wat. Dat we daar nog tijd voor hebben. Ik weet niet dat je het weet, maar het breidje hier ook mij kent, vooral je ja, dat me zou zeggen. Nee, je zei je wie bingo. Nou, ik denk misschien dat ik mijn fiets weg en ik ga mijn fiets stellen. Ja, ik fietste er net meer op, lekker aan de nijst. Maar ik hier er een protte steun aan en de fiets hier steun om mij, dat wie kon goed rooien. Ze mijn mem is er net mee, maar mijn mem had altijd zijn alles zal recht komen. Maar ik weet net, mijn voeten werden starig en krommer. En dan mijn linkervoet, ja, van jouw kant zo'n zei tegen de jochter, maar dit is, hè. Had ik zo'n last van, hè. Had ik zo'n last van, dan loekt er en dan stekt er. En altijd als ik erbij ben, dan ga ik zo'n hekel doen. Nou, en nacht zeg ik, die hoeren aan de niks wist, meidje. Wakker en sliepen mijn loekende stekkende voet. Hij loekt me zo wat dat bij het uit. En ik ben net niet in naar dokter gaat, maar op plaats mij erin. En toen ben ik bij dokter geweest. Ik kom in die spreekkamer, ik had net zijn, want zo zei ze jou net, maar het was zo'n jong dokterke. En ik denk, doe hast er geen doel hoor, jongen. Hij zei, wat zijn de klachten, mevrouw? Ik zei, dokter, deze voet, hij loopt je stek, ik ben er beroerd van. Nou, hij zei, doe de pantries maar even uit. Maar ik weet net hoe Jim dat gaat, vrouwje, maar daar ga ik een hekel naar de man bij binnen. En ik ken ze beroerde met mijn roen krijgen. Kan ik nog wel een gat in zetten. Ik ben correct uitgeleden op een lege bananenschil. Ik had er dan die in de schoen. Nou, het valt daar gelukkig. Ja, ik had spul weer ouderwets gepakt, hè. Als er in de maand komt, dan doe ik het altijd jongens, ja. Nou, je moet zuinig op het spul wel, hè. Nou, toen had hij daar het voortbezoen. Hij zei, volgens mij is het de ouderdom. Nou, ik zei, dokter, dan kan ik het even net vallen, want dit is krakkelijk hard, daar had je last van. Hè? Ja, maar hij zei, misschien heb je deze meer gebruikt. Ja, maar ik zei, die horen weer er wel bij, dokter. Hey, ik was een beetje leuk. Ik zei, dit had ik vroeger misschien nog wel meer broek met krietenkelien, hè. Nou, toen had hij de boeken erbij gehad, daar stie mijn hart voert ik net in. Nou, hij zei, het spijt me wel, maar u zult ermee moeten leren leven. Nou, ik was een beetje leuk op die man. Ik zeg, met piltjes van de pina. Als kreeg je een wink maar in eigen. Als moest er zelf betalen. Maar alleen had ik piltjes kregen, die maakt 10 minuten voor de pina begint in hem. Nou, dan ben ik meer gewoon een lette kant. Nou, en dan stellen die een fiets ook nog. Nee, ik weer naar de drogist om pampers. Ja, het Joost zijn. Vroeger kon ik het net helpen, nog kan ik er niks aan doen. En ik ga altijd meer dat ik de enige weer, dat ik schamme me van alle kanten nog op pampers geef. Dan zei ik in de drogist, je bent van mijn zuster, zei ik dan. En wie meint hij het liegen? Maar verleden week ben ik erachter gekomen dat er meer binnen met hetzelfde probleem. Wat wordt jouw probleem dan? Een stuk noffelijker, hè? Had Noor het had, wat kent jou dan schelen? Nee, ik struinde wat terug de warp en ik kom op een gegeven moment bij de Bragen. Dan ben je al een hele Bragen. Ik denk, even wat puff verzamelen. Dan kan je de Bragen niet in pakken. En zag ik er te wachten. Er staat zo'n volksbankje, zo'n 2 meter van mij af, denk ik.
Er zit een 2-jarige kerel op mijn leeftijd, dik in de 80. En zakt daar stient te wachten, Jerk dat in en in de oren zei, ja, het gaat erom wij, het gaat lood, ja? Ik denk, de hele wereld maakt het jaren. Hij zei, ik viel me weer jong, ik ben weer trouwd. Nou, ik ga hem op een telefoon zo, ze doe eerst me net krijgen, ja. En zak bij voedsel op die oren. Ja, die roep salut net, maar ja, dat wil. Hij zei, ik viel me, ik ben jong, ik pis je weer in de broek. De meesten lijden hem, joh. Wat is humor? Ja, goeie vraag. Wat is humor? Ja. Ja, wat is humor? Dat is heel moeilijk uit te leiden, denk ik. Ik weet het zelf wel. Ik ben daar en ik praat en ik doe... Ik lim het wat aan en probeer de mensen te pakken. Eigenlijk zien te laten hoe we leven. Ik denk dat ik zeg wel dommer als Noor, dat is dat mijn beste dan in de raden. Maar dat klinkt wat van hem misschien. Maar mensen die ja... Ik vind dat een moeilijke vraag eigenlijk. Wat is humor? Evaluatie. Even door de conditie. Je luistert het programma dat ik zin verzetten. Ik denk dat dat eigenlijk een protest is. Ja. Moeilijk. Ik vind het heel moeilijk eigenlijk, ja, om te zeggen van dat is. Had je de bordenfiets in de West-Rijn? Bedenk je dan wel eens een grap? Ja, ik ben er altijd mee bezig. Dat is echt, ik praat ben ik er nog mee bezig. Altijd, en dat is wat is sfeer. Dat is moeilijk om mijn machtige werk. Machtig, want het is werk, het is gewoon een hobby. Het is nog hobby, het is altijd, maar het is een oerladen drokke hobby. Maar genieten. Ja, maar hoe bedenk je die grap dan? Wat is grappig? grappig? Dat komt af op het podium, dat ineens shock wordt van me en dan gebeurt het. Dat is zo moeilijk uit te leggen. Ik ben er altijd mee bezig. Dus ik ga je uitleiden. Ik ga gewoon onderwijs ben ik altijd wat schroeverij. En dan noteer ik het even. En dan lim ik het weer. Ik lim je het altijd. Maar joh, meisje er een heel programma van. Ja. Schroef je er al uit? Nou, ik schroef een beetje uit, maar het zit in de computer. Ja. Ja. Joh, ik heb net zo volle tijd om te repeteren. Nee, maar dat repeteren wil ik niet. Ik short van me. Wat ik vertel, short van me. En dan gebeurt het, hè? Ja. Maar dat verhoort dus ik een heel vaak. Nou, op een gegeven moment dan had het toch wat een beetje een ritme in. Dat zei van, nou, dat vinden mensen leuk, daar reageren ze op. En dan hoort het beet. En dan maken ze een bakje van, hè? Je fietsen wel eens door de borden en bedenk je weer een nieuwe grap. Ja, zeker weten. Ja, nou, maar als je dan, dat is eigenlijk van een conferentie. Want ik ben hoofdzaak in Friesland. Hè. Er komen mensen die zeggen, hey, ik ga jij er gaan, of kan wel om 2 dagen werden. Dan wil ik wat doorbrengen. Want dan viel ik me net lekker. Ik zit de gong in wat u, dokter. Hoe bedoelt Joukje? Nou, je traint net, ze trainen, maat. Nou ja, hij zegt, hoe beweegt Joukje? Nou, zei dokter, van in een stoel naar de oren. En dat goed zit, ging net verder. Ja, maar je moet meer bewegen, Joukje. Want dat je zat terug in. Dan komt er een moment dat je op spreken horen komen dat ik af de casino breder meidje maat. Of je moet boeten spreken horen halen. Ik zei, we kunnen de druk zetten, dokter. Nou, dat zei ik net, maar wie moet er wel wat doen? Je moet toen een nakstak zwalken. En toen schrok ik heel bot, want Jo zult misschien nooit zien, had mijn man Jouke met zijn graagje. Dat is jongens altijd let op televisie, dan klimmen vooral die heel naken in zijn mast omheen. En dan op een kop bij om. Ik zei, dokter, als dat het is dat ik dat echt doen moet en Jouke zit er bij de genezen, dan kom ik mijn hersenschudding beneden. Nee, ik zei, Jouke, dat is net, je moet net een lidl omstakken, die had het in de oorbieding. En dan kan je, dat is de nakstak zwalking, dan beweegt alles. En dat is heel goed van jou. Nou, ik kom natuurlijk, ik zei mijn man Jouke, doe maar voort naar de Lidl, want ik moet stakken hebben voor de nakstak zwalking. Nou, zet ik een stak in het hak leden. Nou, dan kwamen er met deze beiden. Nou, hier is toch stakken, Jouke. Ik zei, ben die net aan een lange kant? Hij zei, je bent het kwatter en houdt bij Jouke alles op, hè? En dan had er lichtjes op zetten en dat vind ik mooi, hè? Want dan kan ze je aankomen zien. Want nou, het is donker en dan ren ik wel in de bergen, maar het is gevaarlijk. Want de jeugd heeft net verkeerd wordt, maar dan komt een auto en is jou ook wel eens opvallen. Een klep en 2 ellebogen stuur uit en vroom, dat weg, hè? Dat ik daar net een hamer uit te steken, maar daar in Bromloek en mij dankbaar werd dat het er nog gewoon zit. Ja, zo 4 bij staan. Nou, ik zit er maar stijf naar de Lidl, want ik moet een stappenteller onder voet.
Wat maar toen mijn stappenteller onder voert. Ik zei, dan kun je uitrekenen hoeveel stappen je dokste. En dan even kun je uitrekenen hoeveel calorieën dat eraan gaan. Je ziet hoe net een stappenteller onder voert. Ik is beter een hapketeller rond kende aan. Dan kun je zien hoeveel calorieën dat er naar binnen gaan. Ik zei, mag je aanvallen? Ja, je dokter laat ik aanvallen. Ik zei, dan mag je naar de manege. Wat moet ik in de manege? Maar op een hinderdekker stek van aanvallen, zei ik zei, kun je even aanvallen? Ja, je het beet hard donderstraat. Ja, ik ga man om te stellen, ja. Alleen de dier wil net komen. Het is een hele goeie jouke, ja, maar hij kan zich voor hemzelf bezig zijn. Weet je wel, ik kan nachts wekker worden, maak het er meer wekker, waar ik net vrolijk van word. En ik weet wat er komt. Dan zei er jouke, ik zei, wat is er, jongen? Zo Heineken het wil draaien in de haren. Ik zei, zolang als toen mij drinkt wel, jongen. Nou, dan jouwt er hem voor het bedel, ja? Ja, het is een bier, man. Hey, maar je gaat eerder fleuren gaan, dan mag je direct net zat drokken, meidje. Maar ik zei wel eens, ik snap net best het bier al je list. Als het net snapt, mag je direct net mee bemoeien. En dan zet ik hem wat onder druk en zo. Als zat terug eens met bier drinken, en ik bij die wei. Oh, dan schucht er me om mijn pikje heen. Nou, ik denk wel ik die messen zelfs uit er dan. Nou, dan bleef ik maar weg. En dan één keer in de week gaat er naar het café daar. Dat vind ik goed. Ja, dan had er wat over gezegd om hen. Maar ik het gezegd even kwijt, hè? En dan komt de nachts toe, dan moet er wel even vrije wetter wennen. Maar hij komt altijd weer tussen. En als we dan de oren deze wij wat contact hadden, dan zeg ik altijd, jouke, wie het mooi, heb ik wat beleefd, wie het nees, dat had West. Meer kreeg ik het net uit. En dan maakt het van, oh ja, dat werden hier een gezellig binnen, want er zitten het bij al een week of 6 lien. Nou, heel gezellig. En een van de mannen zei, ik ga een rondje mijn vrouw je West. Nou, geweldig. Als de vrouw ook wat jongen op je, ja, wat takste, een splinternieuwe auto. Nou. Ja, eigenlijk supersnel, van 0 naar 100 in zo'n seconde. En wat voor auto wie dat dan wel net? Een Opel. Dan ben er altijd gewoon dit beter. Een jongen, hij zei, ik ga nou, misschien een 3 maanden een vrouw, een auto, jongen. Ik ga er nooit op praten. Maar nou te praten kan wel lekker dat ik wel even nemen. Krijgt even sneller. Van 0 naar 100 in 6 seconden. En wat voor auto wie dat dan? Een Jaguar. Zie, en dan komt Jouke in actie. Hij praat met het, rent het, denkt het, het, maar mij drinken kist net bij haar. Hij zei, ik ga wat voor de vrouw kocht van 0 naar 100 in 1 seconde. In 1 seconde, wat dat toen dan kocht? Een weegschaal, zei hij. En ik ga hem alle dagen naar met Jen. Ik ga hem alle dagen naar met Jen. Maar ja, het begint al een beetje te wennen. Maar toch, dan minder wordt momenten bij dat je zegt van, nou ja, voort maar, hè. Maar wie kent wel aardig rooien. Hier is wat begon met mijn hobbyspel. Hier bij de fitness gaan, daar ben ik echt zo dankbaar voor. Ja, dan ben je hem even kwijt en had er wat om handen, hè? Het is wel de luie fitness, maar ja, je moet dat beginnen, meidje. Ik weet niet of je weet wat het is, maar dan bewegen de apparaten, hè? Ja. En dan zitten we voor dat computerding, dan had er de marktplaats van, Joukje, maar ze zien wat er al in de keper. Ik zeg, je weet niks, Kort, want wie had er geen centen voor? En toen flikt het me net. Maar hij flikt het me al. Dan kom ik tussen, hij zegt, Joukje, dan ga ik toch wat kocht. Ik zeg, wat hast kocht? Wetterskiën. Ik zeg, dom holtje. Wat maar bij mijn wetterskiën? Hij zegt, wetterskiën. Ik zeg, dan moet er een boord voor, die heb je net. Hoegt net een boord voor. Hoegt dat net? Nee. Ik zie je wel om het kanaal, dat ski waar. En nou ja, dan ben je ook praten. Net en net. Hoe bedenk je die typjes? Ja, nou, als je dan geschokt wordt, dan ben je er alleen maar bij eigenlijk. En dan shock weer in en denk ach ja. En dan ga ik nou de dagkar. Neem nou maar de dagkar. Dat is gewoon... Ik reel jou in en dan shock hier met zo'n soort bennenween. En dan kleed er hem in, dan komt hoe mijn kapje dan uit. Nou ja, dat is het. Hè. Dat zit voort in de computer en dat werk ik uit. En dan meet ik die dingen eerst. En dan komt het verhaal. Dus je maakt die dingen ik zelf? Alles. Ja, nou, we gaan toen ook die Leo had ik een programma maken, ja, van mij, Leo Grieterman, die is een geluidsman.
Nou ja, we hebben een team van 4 man. Leeuw past perfect, die is zo rustig en dat jouw zijn vertrouwen, hè, dat goed is. Hè? Toen stapte op het podium en dan wist dat Leeuw daar me red. En die had eigenlijk een prototype gemaakt. Ik ga naar een fiets gaan, dan traap ik vooruit, maar reed erachteruit. Hè? Dat heel gebeuren. Ja. Nou, en ik ga een hinder, hè? Daar zit ik op. Dan had Leeuw ook al, je mag nou die kap is gewoon, of wie het echt hinder. Hè? Maar nou, laatst bedenk je, Leeuw, en die is ZZP'er en die had zijn werk ook wel. Hier hoor ik wel, maar toch nou is het wat. Maar nou, dan meid ik het zelf wat. Maar dus wat ik meid je het eerst en dan komt het verhaal. En dan ging ik me daarin zetten van, ja. Steen je dan ik achter het karkens van in de oefeningen van? Nou, nee, dan ga ik het beeld op. Ja. Ja, dan ga ik het beeld. En soms is het wel even ziek, je neemt een plakskooltje, nou, mijn laatste typje, dan steek ik erbij en ik denk, ik mis wat. En dan ga ik een bankje, daar zit ik op. Nou, heerlijk. Genieten. Machtig. Ja. Dus ik ben nachts weg een beetje. Zet me er maar op. Dat hele ja, want dat is, nou, maar dat bedoel ik, dat is die knop, zeg maar zeggen. Ja. Van nou, dat zal het zo'n knop werken. Ja, maar, ja. Maar wel een automatische knop. Net dat ik zei, nou mak, nee, ik ga. Maar nou even die hoenenkarren, zeg maar zeggen. Ja. Want daar stiert ik een vrouw achter. Ja. Stier die vrouw daar ik achter? Nou ja, daar aan een vrouw achter uiteraard, maar dat hier een man werken misschien. Maar, nee, maar ik bedoel, zo'n soort vrouw wie dat? Ja, zeker weten. Ja, een beetje een paar typke wat, een beetje, ja. Ja, maar wat is nou een typke? Nou, ik neem een typke en iemand die gewoon docht wat er zelf is, dat vind ik een typke. We gaan al je moeite met, zet mijn klein wel goed, zet mijn dat wel goed. Nou, dan zorg ik gewoon erin en denk, ik heb er zo'n jaloerse burger van, nou, ik ben zo, klaar. En dan haak ik het net op dat snoor in paardrens mij die in de wannen letten, maar gewoon kom eens als beste. Die hoer die staat achter tevoren op mijn paard. Nou, dat vind ik zo'n type. Ik denk, hé, wat mooi. Ja. Maar ergens zit een krukhaas. Wij zien diezelfde mensen fietsen erin, gaan, steen, zitten. Ja. Maar daar hebben wij net een gezellige dag erbij. Nee, misschien wel net. Ik let erop. Op een ding let ik op. Ja, ik ben altijd zoals mensen en ik ben er altijd mee bezig. Dat is het zware en prachtige werk. Ja. Nou, toen dacht ik zal toch even naar de dierenarts maken, want zou willen jou net verder, hè? Nou, daar ging ik net heen, over die man was lieke volle dik. Maar die heb je troffen weten naar de hoenoloog. Ja. Zie, die ben hoe mij, hè? Ja. Oh, je wilt net lo. Hij pakt, hij zet haar op tafel, gaat verder zitten. Ik denk, die man begint met haar te praten, hè? Begint te blaffen. En die blafte maar terug, denk ik, maar je wel blaffen, kijk, hè? Ik ben eruit niet, hè? Nou, hij had wel een jaar over zitten te blaffen, joh. En op een gegeven moment komt er de kamer uit. Nou ja, en ik ben heel nieuwsgierig. Ik zei, hoe ligt het de dokter? Ik ga mijn dokter zijn, hè? Je kan niet moeilijk hoeneman zeggen. Ik zei, hoe ligt de dokter? Nou ja, hij zei, ja, het is het syndroom van verstening. En dat komt 1 keer op een haast nooit een keer voor, zei hij. En dat had jou getroffen. Ik zei, is het ernstig, dokter? Nou, hij zei, het is net leuk, maar het komt wel weer goed. Nou, daar ben je wel moediger van. Hij zei, het kan 2 weken werden, het kan 2 maanden werden. Ik wil jullie wel, maar het komt wel weer goed. Nou, ik zei, daar ben ik dankbaar voor. Nou, toen heb ik een rekening kreeg, toen heb ik het syndroom van verstening. Ja. Hij zei, je moet 1 keer in de week even langskomen. Ik ga net zijn, maar ik denk, doe je mij nooit, hè? Die patiënten blaf ik zelf wel binnen, hè? En titels aan die oren, hoe ben je gewoon niet verstaan van honden, hè? Dit is een ration, hè? Dit is een Dalmataan hier, hè? Ja. Een hele dure hond, net omdat wie te vallen in haar, ja, maar je bent heel duur. Ja, we gaan met lang ziekje matten, ja, met een jongen een nestje hebben ze van. En toen werd een albino. Toen zei mijn man, maar wat is er maar, ik zei, dan is het net een Dalmataan hier. Hij zei, kleur hem zelf wel eens haar. Dat gaat daar zelf in kleuren. Nou, net raar, of wat, hè? Dit wordt beeldje wat hij te gaan aan. Ja, maar hij is net een hongelijk, zei ik altijd. Maar ja, nog had ik zien de dagkar, want dacht, ja, die ben er echt zinnig op, hè? En dan zit het hoentje daar weer voor, en dan ben we zo sneu aanreiken, hè? Ik kan er nou weer op praten, maar ik heb tegen gaan koken het buttentjes nemen, joh. Nee. Dat wie een Shih-Tzu. Weet je wat een Shih-Tzu is? Dat is meer hier als hoen, hè? Een soort plimoa-poortje, zo maakt het eigenlijk zien, hè? Ja. Die komt onder een halsbandje en met de kap zit.
En ik hier dat beestje mikken en dan, als je hier dan ben je wat te roeken. Hè? Dan denk ik, je moet even in het bad. Ik in het bad gaan en een beetje uitdroegen. Hier een halsband net aan de verkeerde kant hier. Dat ik die me had te kunnen. Ik denk, wat er is toen vreemd. Ja, dat beestje dan achteruit natuurlijk, hè. Ja, wat onvermogen om uit te lezen wat je eigenlijk door hebt. Krijg je, dat ben duidelijk geworden. Ja. Ja. Maar je ging jongens ik weer fort. Als je nog brullen binnen Ja. en het is gezellig na de tijd en je gaat optreden, maar je bent fort. Ik ben onmiddellijk voor. Ja, Onmiddellijk. waarom? Nou, dan had het West. En dan ben ik bij een oren tegen, denk ik. Ik weet het niet. Maar die Maar mensen willen je ook graag vertellen hoe mooi dat weer. Ja, dat is ik weer. Maar dan kreeg ik letterlijk wel bericht hoor. En dat is wel goed. Maar daar kan ik net mee omgaan. Nee. Dan ben ik tegen net meer. Nou ja, in het begin complimenten daar weer net. Ja, ja. Dus daar kan ik net door. Nee. Vreemd, hè? Ja, heel apart. Ja. Ja. Wat vind je, waar ga je heen? Naar een theater of naar toneel of naar muziek of zelf om te zien? Nou, net weinig. We gaan nou even een keer naar gewoon naar Westersjen en dan denk ik, ja, even zien hoe door je het, maar dat kan je dan nooit vergelijken. Dat is, je moet er net heen om te zien, om te genieten, achterover zitten en... Ja, nee, dat hak haast niet eens. Nee, hè? Nee. Vind je Joep van het Hek mooi? Nee. Ja, die heeft best pittig met mijn vierste graf. Vierste graf, ook niet van. Tja. Elke gast is jouw gast. En dan zit er altijd iemand in de zaal, als dan worst, denk ik, als ik die er even uitpik, ga ik lachen al. Maar dat is het laatste wat ik doen zal. Ik zal het nooit doen. Want elke gast is gast. En als je nog oor bent als een oor, je zit daar, je bent uitnodigd, of je gaat een kaartje kocht. En dan ben je recht op het podium. Op gewoon mij genieten, maar net eruit pikken. Het mij nooit ten koste van Nee, dat vind ik zo verschrikkelijk. Elk mens had zijn waarde elke dag. Dat werd zo vaak vergeten. En mensen weer in een hoekje terug, omdat ze een beetje oorlog, net zo dries ben. Elk mens had zijn waarde. En daar treed ik voor op. Dat vind ik machtig. Ja. Maar je vertelt wel hoe mensen die drinken. Ja, nee, maar dat is een spiegeling. Dat is een spiegeling. Van, is het goed of net dat wat we doen? Dat is de spiegeling. En daar krijg ik vaak wel reacties op. Maar net in het verkeerde. Ik kwets en ik spot net. Maar wel een beetje spiegelen. Van ben wie wel goed? Wie bent tweeverdiener? Wie had verschrikkelijk gedronken? Uw jeugd komt een beetje de krap. We gingen vroeger, we gingen een paak het ijs en zei ik wel nog het paak met een kids te shoppen. Een heel los systeem. Maar het is wel een teken dat er wat verhoort. En waar had het dan beter? Hier weer een mooie jeugd of had de jeugd nou een mooie jeugd? En dan denk ik, uw jeugd vond ik eigenlijk wel eens een beetje mooier soms. Omdat we gewoon buiten. Wie weer nu zelf nog. En als nou lied van die lietse knaapjes, josten, die praten als je die ding. Best nou 18, maar best 20 of best 6. Hè? Ben je er teleurgesteld in? Ja, dat de meesten zijn binnen? Ja, vind ik jammer. Ja, heel jammer. Ja. Mensen ben daar zelf net meer. Ja, dat dek het al hier op en hier wil naar luxe. Kom, zei je binnen, dan ga je het zo lekker nog, je kan genieten en je zitten en ja. Maar je jocht zit omdat nooit naar je jocht. Ik ben ook wel eens op feestjes geweest en aan de baas laken en laken zeg. Ja, nou, ik denk, nou, die wil zeker heger op, maar dat zit dan net lekker, hè? Nee. Dan vond ik het heel fijn dat jou je win. En ik hoop dat ik je net op ons sprutsen, maar dat wie beslist de bedoeling net. Gewoon even de andere kant uit zien. Ik wil je dankjewel zeggen voor je noffelijk werden. Dat wens je aan een noffelijke zo'n oerstap naar 2010. En in 2010 hopen we dat we mij aan de tonnen wat genieten kunnen van ander. Heel graag nog eens ontzien, want je bent een noffelijke gast. Dankjewel. Na je weken meer tipjes, dus meer teken.